Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Caixa kritiek heeft op het beleid. Caixa is de belangenorganisatie voor de toerismesector. Er zitten bijvoorbeeld Duitsschoolhouders bij of bed and breakfast. Autoverhuurbedrijven, appartementen, de wat kleinere appartementen, niet de megahotels. Maar zij zeggen, daar zou meer aandacht voor juist die kleine hotels moeten zijn. Ze vinden dat de huidige koers van het toerismebeleid op Curaçao niet goed is. Het gaat te veel om de groei van grote resorts en dat levert te weinig op voor de lokale economie. En daarmee staat de balans in de sector onder druk. Volgens Caixa blijft een groot deel van de bestedingen van toeristen in resorts buiten de lokale economie. Toeristen verblijven daar, terwijl door belastingvoordelen en vrijstellingen maar een beperkt deel van de opbrengsten terugvloeit naar Curaçao. Zij pleiten erom voor een andere benadering met meer nadruk op kleinschalige accommodaties en lokale ondernemingen. OM wil cel voor dronken chauffeur. Het gaat om een man geboren in 1982 in Nederland met de initialen JN. Hij verscheen gisteren opnieuw voor de rechter in een zaak over verkeersovertredingen. Hij wordt beschuldigd van 4 strafbare feiten. Zo zou hij roekeloos hebben gereden met te hoge snelheid, zonder rekening te houden met andere weggebruikers en hij zou gedronken hebben. Er zijn mensen gewond geraakt door zijn rijgedrag en daarom zegt de politie dat hij daadwerkelijk achter cel moet komen. Buurtbewoners eisen stop op storten vuil. Bewoners van Ronde Klip doen een dringend verzoek om te stoppen met het dumpen van afval op de weg die naar landhuis Ronde Klip rijdt. Het lijkt alsof deze weg als een illegale stortplaats wordt gebruikt, zo zeggen bewoners. Vrachtwagens komen er afval dumpen zonder rekening te houden met het milieu. Aan beide kanten van de weg ligt een grote hoeveelheid afval en dat is betreurenswaardig, want er wordt hard gewerkt om de bevolking bewust te maken van het probleem van afvaldumping. De bewoners eisen daarom actie. Inbraak restaurant Santa Rosaweg. Rond 5 uur 's ochtends ontving de politiecentrale gisteren een melding dat inbrekers hadden ingebroken bij een restaurant aan de Santa Rosaweg. Bij aankomst van de politie troffen zij een gebroken glazen deur aan en zagen dat de daders de kassa hadden gestolen en ermee waren gevlucht. Tijdens de vlucht is een hoeveelheid geld op de grond gevallen. De camerabeelden zijn veiliggesteld en de zaak wordt momenteel onderzocht. Vermoedelijke chikungunya-besmetting op Bonaire. Dat heeft de Bonaireaanse overheid laten weten. Op 20 maart is bij een inwoner van Bonaire een vermoedelijke chikungunya-infectie vastgesteld. De diagnose wordt nog bevestigd met aanvullend laboratoriumonderzoek. Tijdens een reis naar Suriname kreeg deze persoon klachten die passen bij een muggenziekte. Op Bonaire werd hij getest en daaruit bleek dat hij chikungunya besmet is. Suriname heeft sinds begin van het jaar te maken met een sterk oplopend aantal chikungunya-infecties. Ook Aruba meldde eerder dit jaar enkele van dergelijke infecties bij reizigers die terugkwamen uit Suriname. Daarnaast zijn er in andere landen in de regio, zoals Cuba en Guyana, momenteel uitbraken van chikungunya. Ongeluk met 3 voertuigen. De politie van Rio Canario is gisteren samen met een ambulance naar de kruising van de Rooseveltweg en de Venezuelaweg gegaan. Daar botsten 3 voertuigen op elkaar, waaronder een busje. 3 personen raakten gewond en hadden medische behandeling nodig. 2 zijn naar de huisarts gestuurd, terwijl het derde slachtoffer met de ambulance naar het CMC werd vervoerd voor verdere gespecialiseerde medische behandeling. Scooterrijder gewond bij ongeluk, ook dat gebeurde gisteren. In de ochtenduren reed een busje op een scooter op de Corrieweg. Het ging om het niet verlenen van voorrang. Tijdens het ongeval liep de bestuurder van de scooter verwondingen op aan het hoofd en snijwonden ter hoogte van zijn voet. Hij is met een ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug.
From the field to the road. Drive like a champion with Select Automotive. Select Automotive e Banco de Caribe tá evitado na nosso primeiro car show de Aya. Passa na Banco de Caribe essa linha, já sabra, 28 de março e 10 horas ainda até com 6 horas da tarde. E será conhecido é o modelo mais popular de Volkswagen, Audi, Seat, GAC e Mazda. Recebi televisão 65 inch com compra de auto e também desconto off cashback de 10.000 florin. Aproveitar de interesse favorável, financiamento de 7 anos e oportunidade para ser fiança com zero na mão. Nós está guardado, já sabe, 28 de março, na Banco de Caribe, Salinha. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ja, ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. Preventieve campagne tegen vuurwapengeweld op Bonaire. Dat is aangekondigd voor aanstaande zaterdag. Dat heeft de Korps Politie Caribisch Nederland gedaan. Dan wordt het programma Impact in het stadion in Playa gepresenteerd. Het gaat om een interactief programma bedoeld voor jongeren van 15 tot en met 21 jaar. En maakt deel uit van de preventieve campagne tegen vuurwapengeweld op Bonaire. Met het programma wil de politie jongeren bewust maken van de gevolgen van vuurwapengeweld, maar ook voor het versterken in het maken van bewuste en verantwoorde keuzes. Het begint om 1 uur en duurt tot 5 uur. Daarnaast heeft ook Bonaire, zoals andere eilanden hier in het Caribisch gebied van het Koninkrijk, de mogelijkheid om wapens in te leveren. Dat doen alle 6 eilanden. De mogelijkheid om illegale wapens in te leveren zonder dat er direct vervolging plaatsvindt. Mensen kunnen op die manier af van iets wat al langer in huis ligt. Curaçaose voetballers trainen voor de wedstrijd tegen China. De nationale selectie heeft de laatste trainingssectie gehad voor de wedstrijd van vrijdag 27 maart. Die vond plaats in Sydney, ongeveer een half uur van het hotelcentrum in Olympic Park. De sessie vond plaats op de Western Sydney Wanderers voetbalpark. Mooie naam. De training was licht en de bondscoach Fred Rutte observeerde de spelers om een keuze te maken voor de wedstrijd. Enkele spelers zijn nog niet in Australië aangekomen vanwege blessures of andere persoonlijke redenen. Het gaat om Armando Obispo, Devron Fonville en Jurgen Locadia. De wedstrijd staat op 27 maart gepland, maar Curaçaose tijd is het dan pas 2 uur 's nachts. Dan wordt de wedstrijd gespeeld. Iedereen die de wedstrijd wil volgen kan dit onder meer doen via Viva Plus. Sporters vertrokken naar Aruba. Meer sportnieuws, want er is een delegatie van Curaçaose sporters in de leeftijd van 11, 12, 13, 14, volgens mij zelfs nog 15 jaar. Maar die gaan naar Aruba om mee te doen aan de interinsulaire spelen. En dat zijn wedstrijden tegen onder meer Aruba en Bonaire op het gebied van volleybal. Het Marnix College is daarvoor afgevaardigd. En allemaal sporters die meedoen aan aquathlon. En dat is een sport dat zwemmen en rennen combineert. Ze zijn vanochtend vertrokken en de wedstrijden zijn dit weekend. Voor iedereen veel succes natuurlijk. Dan moet de voormalige president van Venezuela, Nicolás Maduro, in de Amerikaanse rechtbank verschijnen. Dat gebeurt vandaag. Hij werd op 3 januari uit Caracas ontvoerd door Amerikaanse speciale troepen. Sindsdien zit hij vast. Hij wordt beschuldigd van het beramen van cocaïnehandel, maar ontkent alle
aanklachten en noemt die onderdeel van een imperialistisch complot. Hij zal verschijnen in een rechtbank in New York City. En dat is de eerste keer dat Maduro en zijn vrouw Cilia Flores weer voor de rechter verschijnen na januari. Ondanks de arrestatie geniet Maduro nog steeds steun in Venezuela, waar muurschilderingen en billboards in de hoofdstad zijn terugkeer eisen. In de regering lijkt hij echter opzij geschoven door interim-president Delcy Rodriguez. Tot slot, Maduro leeft al maandenlang alleen in een cel in het Metropolitan Detention Center in Brooklyn. Hij heeft er geen toegang tot internet, media of kranten. Wij gaan verder met de dag en het nieuws is er morgen weer. Dit was Access Journaal. Ik hoop dat u morgen weer kijkt naar onze uitzending. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.